Ik noem als ketenpartner het Openbaar Ministerie. Natuurlijk is dat ook een procespartner, hè? Dat moet je altijd loszien. Maar we moeten wel samen de zaken organiseren. En dan moet u denken aan, we hebben dit jaar een nieuw wetboek van strafvorderingen gekregen, wat best wel een grote verandering was in het behandelen van strafzaken. Maar in 2023 heeft dat geleid tot voorbereidingen. En die waren heel intensief. Daar waren eigenlijk bijna alle strafmensen bij ons echt bij betrokken. Je moet andere processen bedenken, andere modellen. In de voorlopige hechtenis verandert te veel. Misschien zegt de persrecht, daar mevrouw Angela er straks ook nog iets over. Maar ook het spreekrecht voor slachtoffers. Dus daar is goed over nagedacht. In 2024, april, jongstleden is dat ingevoerd. En de jongste ervaring is dat het loopt. Ja, we lopen tegen dingen aan die niet goed bedacht zijn of die nog opgelost moeten worden. Maar door de hele goede voorbereiding van iedereen, wetgever, OM, rechtspraak, is het daar ook gekomen dat we gewoon beter werk kunnen leveren voor de toekomst. Dat is waar het om gaat. Deurwaardersadvocatuur, daar is niet heel veel nieuws te zeggen, behalve dat we toch weer terug zijn gegaan naar COVID, naar de gewone indiening van zaken. We hadden tijdens de COVID, je komt per e-mail, want we mochten natuurlijk niet op het gerecht komen, maar e-mail is niet het beste middel. Dan komt er chaos, hebben we gemerkt. We hadden bedacht dat er een portal moest komen, waar moet je dan aan denken? Dan heb je een digitale manier van indienen van zaken. Daar heeft u de president net ook al over gehoord, bij belastingzaken is dat nu gedaan. En er wordt ook over strafzaken gedacht. Maar de wetgeving in Aruba is nog niet zo dat wij op burgerlijke zaken en EJ-zaken digitaal mogen indienen. Je moet fysiek, dus papier, hier indienen met zegels, etc. Zolang dat blijft, kun je eigenlijk niet digitaal gaan indienen. Waar we tegenaan liepen in 2023 is dat we dubbele werkprocessen hebben en dat gaat mis. Vandaar dat we dat tijdelijk in de ijskast hebben gezet, dat digitale. We hebben wel de ervaring en de middelen, maar we zijn teruggegaan weer naar het oude systeem, het huidige systeem van papieren indiening. Ik hoop met de situatie en de ontwikkeling die de president schetste, dat we steeds meer digitaal gaan indienen, dat de komende jaren dat ook voor civiele zaken en EJ-zaken geldt, want dat geeft gewoon natuurlijk veel betere mogelijkheden.